Dat dan burası hep böyle. Tamam. Geç. İçeri düzenli yapıyor. Valla da gelmemiş abi. Şimdi geldim. Yok gelmemişler. Şu anda yapıyor. Burada da bir yatak odası var. Çamaşır makinesi herhalde buraya gidiyor demek. Şuraya gidiyorlar. Ocak. Wij gaan nu even binnenkijken, binnenlopen. Ja, deur. Hier nog een slaapkamer. Inshallah, als straks alles rond is, dan kunnen één familie hier tot zijn huis klaar is, tijdelijk hier blijven. Auzubillahiminash-shaytanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Beste bestuur van Yunus Emre, leraren, lerares en ouders van Yunus Emre. Wij zijn hier in de aardbevinggebied in de Adiyaman. Zoals u weet, vanaf de eerste dag wij zijn hier bezig om voedselpakketten, warme maaltijden uitdelen van slachtoffers in de aardbeving. Vandaag wij zijn hier waarom wij zijn vandaag hier? Wij gaan woonunits voor slachtoffers. We hebben samen met Yunus Emre besloten om de woonunits voor een slachtoffer te maken. Vandaag wij gaan 12 woonunits namens van Yunus Emre. Wij zijn klaar, wij zijn vandaag binnen geweest. Zijn alles klaar, zoals u gezien, wegen zijn klaar. Die woonunits zijn klaar. Alleen binnen inrichting moet nog een paar dingen gebeuren. Binnenkort, binnen een paar dagen, wij gaan die woonunits van slachtoffers overdragen. Ik wil hier bedanken namens van IHO Ebraar aan Yunus Emre, bestuur van Yunus Emre, leraren van Yunus Emre, ouders van Yunus Emre en leerkrachten van Yunus Emre. Jullie hebben heel veel goede daden gedaan van het hier en naar in Afrika. We zijn ook bezig in Mali jullie project daar te uitvoeren. Namens de slachtoffers, wij zijn bedankt van jullie. Assalamu alaikum vanuit Adiyaman.